Jullie zeggen hoi, maar wij zeggen ciao. Jullie zeggen tot ziens en wij zeggen weer ciao. Wij zeggen casa, jullie zeggen huis. Wij zeggen Fornello, jullie gasfornuis. Ik begrijp niet zo goed, maar we zeggen het nog een keer. Jullie geven iets zo hard in mijn keeltje, doet het zeer. Ik probeer, maar ik snap niet, jij praat heel erg snel. Als je praat langzaam, dan ik begrijp het misschien wel. Wij kleuren roze, jullie kleuren rood. Wij eten panini, jullie eten brood. Wij hebben freddo, jullie hebben koud. Opa is heel vecchio, maar bij jullie oud. Ik wil leren graag, maar die mensen praten zo snel. Als jij ietsje langzaam praat, dan begrijp ik jou wel. Ik wil leren, dus ik pak weer een boek en ik studeer. Is wel zwaar, maar belangrijk is dat ik het probeer. En dan nu het nieuws van 12 uur, verzorgd door het ABC. Gistermiddag is er in het Plaatselijk Museum van Historie een inbraak gepleegd. Het is nog niet helemaal duidelijk wat er allemaal precies weg is, maar er wordt in ieder geval een middeleeuwse landkaart gemist. De sheik van Narabigua vereert Nederland weer met een bezoekje. Hij en zijn 25 beveiligers zijn gisteren gearriveerd. De sheik zegt wederom geen kostbaarheden mee te brengen, omdat hij bang is overvallen en beroofd te worden. Jullie geven zo hard in mijn keeltje, doet het zeer. Ik probeer, maar ik snap niet, jij praat heel erg snel. Als jij praat langzaam, dan ik begrijp het misschien wel. Ik wil leren graag, maar die mensen praten zo snel. Als jij ietsje langzaam praat, dan begrijp ik jou wel. Ik wil leren, dus ik pak weer een boek en ik studeer. Is wel zwaar, maar belangrijk is dat ik het probeer. In het dorpje Schrijversmeer worden vanavond de Nederlandse kampioenschappen Sjoelen georganiseerd. De Bevers zijn al 10 jaar op rij Nederlands kampioen en hopen ook dit jaar deze titel weer te kunnen behalen. Hij begrijpt het niet goed, nee, dus zeg het nog een keer. Onze G is zo hard in zijn keeltje, doet het zeer. Hij probeert, maar snapt het niet, want wij praten ook zo snel. Als wij ietsje langzamer praten, begrijpt hij het misschien wel. Hij wil leren graag, maar de mensen praten snel. Als wij ietsje langzamer praten, begrijpt hij het misschien wel. Hij wil leren, dus hij pakt weer een boek en hij studeert. Het is wel zwaar, maar belangrijk is dat hij het probeert. In Woerden worden 7 kinderen van basisschool De Maanrichter vermist. Zij zijn vanmorgen niet op school gekomen, waardoor de directeur alarm heeft geslagen. Vooralsnog wordt niet gedacht aan een misdrijf, maar de politie houdt alle opties open.